In deze clip wil ik laten zien hoe je een LED-lampje, en in dit geval is dat de FL96 van Sunwave Photo, hoe je een LED-lampje kunt gebruiken bij je macrofotografie. Hoe kan ik een klein onderwerp, zoals deze bloem, anders aanlichten dan met bestaand licht? Want hier zie je met het bestaande licht hoe zo'n plaatje eruit ziet. Ik heb er een zwarte achtergrond achter gezet, even voor de verduidelijking. We filmen nu, of we fotograferen, met de 50ste 2.8 en ISO 800. Dat is op zich goed te doen. Ja, ISO 800 is natuurlijk niet de beste beeldkwaliteit. 2.8 is mooi voor macro lens, maar misschien is de scherptediepte wat te weinig. En wat we misschien willen, ik wil eigenlijk bij een lagere ISO. Ik wil een iets kleiner diafragma. En ik ga eens een LED lichtje gebruiken. Nou, wat gaan we eerst doen? We gaan eerst die ISO maar eens op 100 zetten. En je zult zien wat er dan gebeurt. Die staat nu op 100. Dat is dus al 3 stops minder. Ik ga dat diafragma eens naar F4 doen. Dus ook weer een stopje minder. En dan krijg je dit donkere plaatje. Maar goed, we pakken ons lampje. Dat is dus een Sunwave Photo FL96. Er zitten 96 ledjes in. Kleurtemperatuur van 3000 tot 5500. Het staat op 4000 Kelvin nu. En de output is 26%. Even goed rekenen. Dus het is maar een kwart van zijn totale output. En je ziet al een beetje, ik heb het net aangedaan. Ik ben nu ongeveer een meter achter de bloem. En je ziet al wat verschijnen. En nu kom ik dus dichter bij die bloem. En je ziet dat kom ik heel dichtbij. Dan maak ik hem heel licht. Nu doe ik het vanaf de rechterkant. Nu doe ik het vanaf de bovenkant. Dichtbij. Veraf. Je ziet, je bent ongelooflijk flexibel in hoe je die bloem uit gaat lichten. En je kunt dus spelen met contrasten. Ja, dichtbij, veraf. Kom zelfs in beeld. Maar goed, je ziet dus dat het een heel andere foto wordt dan met het bestaande licht. Je lichtbron is een stuk kleiner, je kunt veel beter richten. Ja, en daar is zo'n LED-lampje, wat nog kleiner is eigenlijk dan een smartphone. Ja, zo'n LED-lampje is dan eigenlijk een onmisbaar accessoire. Dus voor macrofotografie, en wanneer je eens wat meer wil dan met bestaand licht, flitsen te moeilijk vindt, ja, kijk dan eens naar de mogelijkheid van een LED-lampje, want dan krijg je dit soort foto's.